Een oudis dag met grijs waren, een oudis dag met vochtig waren, een oudis dag met uitentrog rein, lichte rein, stoorrein en zelfs damp waren. Wel, joen en vannacht. Ja, joen eerst nog eens even wat rein, daarna een droege periode. En ik denk dat wij, om er bij de ierwisseling, toch meestentijds droeg waren. Hier en daar kan nog eens wat hele lichte rein vallen, maar dat stelt net altijd volle voor. En vierdens, wat damp waren, dus matig zicht kon eens op. En de temperaturen binnen heeg zo'n of 8 graden. Aan de kust komt een vrij krachtige wind, de steenletter van 8 krachtig. En die komt dan uit het zuidwesten mooi via de provincie in een matige wind. En dan, ik denk 1, 2 uur na middernacht toch wel het ruimwetter. En dat hebben we meneer eerst ik nog op de Nijensdag. Dan een droege periode, want in de middag. Maar zijn jou bij de middag ruimt het alweer stevig. En de temperaturen moeten tegen heeg maaitijd. Albe 12 graden, op eiland misschien een graadje leger. En de wind nog altijd matig en vrij krachtig, of misschien uit een trog krachtig in het kustgebied. En die komt uit het zuiden-zuidwesten mooi. Ja, en dan zetten we terug naar de joentijd, Rijn. En dan zetten we terug naar het fruitsjoch. Manje, buien, maar ik zinnen, dat is positief. 9 graden. Op Tiesje 8 graden, warm waar, vooral voor het kustgebied. En dan valt een protte Rijn. En dan op Waasje een temperatuur om de bij de zonnegraden heen. En het waar had dan een buiig karakter en het waait wat minder hut. Maar nog altijd wel een hudde ontstwarmige wind. En zo verhoort er ik Takemieke nog net volle met het milde waar en het wierte waar. Een noffelijke ierwissel en mooi, maar weer even in het waarsje.